Deze week in Limbourgeois. Opmars Limburgse wijn in restaurants en Château Sint-Gerlach na de watersnood. De populariteit van Limburgse wijn wordt steeds groter, zo merken de restaurants in onze regio. Alleen kunnen de producenten de toenemende vraag wel bijhouden. Als ik zo kijk hier, denk ik, nou, wijn genoeg en ook Limburgse wijn genoeg. Absoluut, meer dan genoeg. Ja, dus er is niet dat je zegt van ja, een tekort, of in ieder geval dat het nog spannend wordt van heb ik nog genoeg van die of van die. Want hoe groot is de vraag hier in jullie restaurant naar Limburgse De vraag wijn? door de kwaliteitsgroei blijft enorm als je zelf blijft stimuleren, maar ook de vraag buiten onze provinciegrens wordt steeds groter. Dus er zal dadelijk minder beschikt zijn voor de lokale restaurants als het succes van de Limburgse wijnen door de kwaliteitsmaatstaf gaat groeien in de landen. Oké, dus hoe meer dat ze in Amsterdam Limburgse wijn drinken, hoe moeilijker het voor ons in Limburg wordt om er aan te komen. Ik denk op termijn wel, als je het niet blijft volgen of zelf niet oplegt als wijnfreak, dat je het zelf niet gaat verzamelen, dan denk ik wel dat je dadelijk een jaargang zal moeten overslaan, omdat ook gezien de beperkingen de wijnboer de flessen niet meer heeft. Ja, want je loopt nu al vaak daar tegenaan van uitverkocht. Hè? Ja, klopt. Inderdaad, er zijn dingen uitverkocht omdat ze succesvol zijn en geliefd zijn inderdaad in onze scene en ook inderdaad de wijn-spijscombinaties heel goed zijn. Ja. Dus ja, dan moet je gewoon op z'n volk zeggen dat je dat inkoop, het financiert en gewoon laat liggen. Want ik blijf erbij, sommige dingen als ze ook in de kelders liggen, die worden kwalitatief alleen maar beter. Ja. Dus jouw filosofie is van ik koop wat groter in. Ook al heb ik ze nu niet meteen nodig, maar dan leg ik ze hier op voorraad en dan heb ik mijn partij in ieder geval. Ja. En dan dat doe ik al jaren en het is natuurlijk zonde als je ergens enthousiast voor bent en je proeft voor iets en je belt dan op en ze hebben het niet, dan denk je jammer, maar ja, dan kun je uit eigen stok toch continueren. Ja. En dan moet je de band hebben met de wijnboer dat hij als je dadelijk weer de 21 fles heeft, dat je een belletje krijgt en zegt Petro, wil je even proeven, want ik heb aan jou gedacht. Ja, jullie hebben best wat Limburgse wijn op de kaart staan. Ja, klopt joh. Heel bewust. Ik heb gisteren even geteld. Van de 150 verschillende wijnen die ik op de kaart heb staan, zijn er 15 komen uit Limburg. Oké. Dat is uit de streek, dat is 10%. Ja. En daar ben ik ook wel heel trots op daarin. En hoe is de vraag daarna? Ja, de vraag daarin is eigenlijk heel hoog en groot. En ik denk dat dat ook komt omdat de kwaliteit van de wijnen gewoon aanzienlijk beter geworden is de afgelopen jaren. Nu is dan wel de vraag van, kunnen de Limburgse wijnproducenten voldoende leveren, zodat je een bepaalde wijn die je op de kaart hebt staan ook het hele jaar door kunt garanderen? Zeg. Ja, goed, dat is lastig joh, want uiteindelijk is het zo dat de vraag op dit moment wellicht groter is dan het aanbod. En wijn blijft een natuurproduct waarin we niet de kraan open kunnen zetten en flessen kunnen vullen. En uiteindelijk is het zo dat op is op. Ja. En dat komt hier ook voor? Ja, dat komt hier ook voor. Ik werk dan wel zo dat ik zorg voor voldoende voorraad van verschillende dingen. Dus ik focus me niet op één leverancier of op één wijnhuis. We hebben natuurlijk genoeg aanbod en veel mooie wijnboeren in de buurt die goede wijn maken. Ja. En ik denk dan ook wel een beetje vooruit dat ik denk van goh, als dit dadelijk opraakt, dan heb ik alvast dit op voorraad om daarmee verder te gaan. Om wel voor je gast het aanbod te kunnen garanderen. Maar dat zijn met verschillende wijnen van verschillende wijnhuizen. Vroeger had de Limburgse wijn ook een beetje het imago van zuur en duur, zou ik maar zeggen. Klopt, het zure is er inderdaad gelukkig vanaf. Alhoewel zuur in de wijn wel heel belangrijk is. Laten we wel hopen dat het mooi fris blijft. Ja. En dat de prijzen nog altijd zo zijn dat een consument dat wil en kan betalen. En ik denk dat juist prijs-kwaliteit een enorm sterk punt is van onze lokale wijnen. Afgelopen zomer stond het landgoed van Château Sint-Gerlach deels onder water.
Maar die mindere tijden brachten ook inspiratie tot innovatie. Op 9 oktober zijn we weer open gegaan met dit hotelgebouw. Toch na bijna 3 maanden sluiting. Zo. En er is veel werk verricht. Want na de waterschade hebben we dit gebouw dus helemaal moeten sluiten door alle technische schade die er was. Want er was vooral in de kelder dat eigenlijk alle installaties afgeschreven waren. Klopt, ik moet dat vaak uitleggen, maar eigenlijk was hier op de begane grond niets aan de hand. Alle hotelkamers waren nog helemaal intact en ook deze lobby was eigenlijk geen waterschade. Nee. Tegelijkertijd door dus al die techniek in de kelder moesten we wel het gebouw tijdelijk buiten gebruik stellen. Ja. En dat is de reden geweest dat we dus 3 maanden hier geen gasten konden ontvangen. Dat is vervelend. Langs de andere kant bood dat wel bedenktijd om met deze ruimte die toen niet operationeel was, om daarover na te denken van, is dat nog hoe we dit anno 2021 willen gebruiken? Hè? Klopt, het heeft dat denkproces een beetje in de sneltreinvaart gebracht. Château Sint-Gerlach is zometeen 25 jaar open. En we wisten al wel dat we op bepaalde vlakken nu ook weer wat willen vernieuwen. En één onderdeel was de hotelreceptie anno nu. Ja. We dachten eigenlijk wel dat dat op een andere manier kon. Niet meer de klassieke hotelbalie waar je aan staat. Nee. En nu het gebouw toch buiten gebruik was, hebben we maar van de kans gebruik gemaakt om dat helemaal opnieuw te laten ontwikkelen door een designer. De gedachte hiervan is dat we, zoals ik zei, de gast meteen de mogelijkheid geven om lekker te komen zitten. De collega's hier in de receptie, zoals Bonnie, die kunnen dan gewoon alle tijd voor de gast nemen en de reservering doornemen. Ja, dat is gewoon een heel andere aankomst dan dat je toch een klein beetje staat te dringen aan zo'n balie. Hè. Het wordt dan heel erg een logistieke handeling.